voor die meneer. Ja, sorry, maar ik bel zo even terug. Zo, wat een rommel hier zeg. Ik had toch die winkeldeur op slot gedaan, dacht ik. Ik weet het wel zeker. Wat nu? Hé, pepernoten hier. Zou dan toch die rommelpiet hier zijn geweest? Daar heb ik eens iets van gehoord dat hier is. Ik ga zo eens even bellen, want dat kunnen wij niet hebben.